Dit zijn mijn ouders op een trouwdag op 12 augustus 1989, met samen op de foto mijn neef en nicht. Nog steeds zijn ze gelukkig getrouwd en vieren achter een paar jaar een zilveren huwelijk. Mijn papa, geboren in februari 1962 in het dorpje Kessenich, was zeker een jongen die ervan hield om streken uit te halen. Mijn papa ging zo eens met nog enkele andere vriendjes van hem pruimen stelen bij een boer. Toen ze in de boom waren geklommen en goed aan het eten waren van het lekkere fruit, zagen ze de boer naderen. In alle paniek bleef iedereen zo stil mogelijk zitten in de boom. Zo hebben ze wel uren in die boom gezeten, omdat de boer op het veld aan het werken was rondom de pruimenboom. Achteraf bleek dat de boer hen zelfs al in de boom had zien klimmen en dat hij daarom net rond de boom ging werken, omdat hij dan wist dat mijn papa en zijn vriendjes flink bleven zitten, omdat ze niet gepakt zouden worden. Dit is mijn papa nu. Hij had altijd al de droom om piloot te worden, maar is uiteindelijk een heel andere richting uitgegaan en is erin geslaagd de kapperszaak van zijn vader, mijn opa dus, over te nemen toen die op te jonge leeftijd stierf. Toen mijn opa erg ziek was, lag hij in het ziekenhuis in Leuven. Mijn oma had ook in die moeilijke tijd beslist om in Leuven te blijven logeren bij familie. Mijn onkel, de oudere broer van papa, kon thuis ook niet voor mijn papa zorgen, omdat die verplicht was in het leger te stappen. Gelukkig kon mijn papa terecht bij zijn neef, die aan mijn zij woonde. Mijn opa is slechts 54 jaar geworden. Mijn oma, die geboren is in augustus 1930, is enkele jaren terug, in 2008, overleden aan een bloedklonter. Heel haar leven lang hielp zij mee in het kapselen. Dit is mijn mama. Zij is geboren in het jaar 1964 en is dus 2 jaar jonger dan mijn papa. Ook zij is afkomstig van Kessenich. Ze is ondertussen al 25 jaar in dienst als verpleegster. Hier mijn grootouders, de ouders van mijn mama. Mijn opa is geboren in het jaar 1935 en was vroeger fabrieksarbeider in Eindhoven. Mijn oma daarentegen is geboren in het jaar 1937 en heeft altijd al gewerkt als kinderoppas. Deze oude familiefoto is van mijn opa, die op de bovenste rij in het midden staat. Langs hem staan zijn 2 broers en aan de buitenkant zitten zijn 2 zussen. Vele jaren later kwamen mijn zus en ik hier tevoorschijn. Hier waren we nog in onze jonge jaren. In 1998 is deze foto gemaakt op de eerste communie van mijn zus. Ondertussen zijn we in die paar jaar tijd al heel weer wat veranderd. Mijn zus, Lieke, wordt dit jaar 20. Ze studeert nu biomedische laboratoriumtechnologie en wil werk vinden als laborante. Dit ben ik, Eve. 3 jaar later dan mijn zus kwam ik op de wereld. Ik ben dus van het jaar 1994 en word dit jaar 17. Wonderlijk is dat mijn hele familie afkomstig is van de buurt rond het kleine, maar toch gezellige dorpje Kessenich. Kessenich is het meest noordoostelijke dorp van België en grenst zowel in het noorden als in het oosten aan Nederland. Net langs mijn dorp ligt een enorme Maasplas. In het oosten is de Maas een natuurlijke grens en in het noorden grenst Kessenich aan het Nederlandse dorpje Dorp.